vreemd dat die kindertijd maar niet geneest. We blijven allemaal tot het einde patiënt. Volwassenheid is zo zijn eigen portie. Geloof me vrij, we zijn er nog niet. Het verleden is een tak die maar niet buigt. Hij strekt zich zelfs tot in mijn dromen uit. Kardinaal is een rood was. Sommige dingen hadden nooit mogen worden vertaald. Ik vertel u alles over vogel en bij, over de farazeeën en de brandende struik. Nu zijn er koude handen op uw hoofd. De jurk van de kardinaal is karmozijnrood. Maar niet geneest, we blijven allemaal tot het einde patiënt. Dat is goed.